Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noorderwien. En dit is het vervolg in uw Riege, oer Foppeland en zijn muzikale lippen. Jongen van Strawelte en Klinkhamer. Dit alweer onder de noemer rock'n'roll in Friesland. En dat hadden we te krijgen met het boek dat een tijd verlien verschijnd is. Maar we praten hier over dat nieuwsgierig project van zijn broer Klaas Land. Johnny Cash in het Friesk. Uit zijn haan is het roem, uit zijn zijde is het roem, uit zijn voet is het roem, het streamt door de groen. Tussen hemel en hel, een trein voelt al, de levensbeem ontsteekt uit het bloed en de trein. En het bloed joeg kracht voor het hoeken van de been, het bloed wie de prijs om zonde vrij te gaan. En het volk dat doe kwam, terug vuur en de vloed, klanten beem en wat verlost droog het bloed. Ja, in Gietsjak hebben we het opgenomen en waar dat ik bij belusten weer Jacco de Boer. Ja. Jacco de Boer en Klaas, die haar cash in het Fries dingen, dat vind ik... Als je de oorzettings van mensen die iets in het Fries doen, delen in het Fries, of weet ik wat er al hier is in het Fries, dat ben ze staren nog steeds meer. Boudewijn de Groot in het Fries, prachtig mooi. Johnny Mitchell intussen. Johnny Mitchell, ik helemaal niks mis mee. Wat cash in het Fries uniek maken weer dat er alle afwijkende bands zocht worden van door je hem nog eens even een nummer van cash. En dat had dat is een soort lappendeken worden aan muziek en muzikanten. En ze had toen, Jacco en Klaas zijn van ja, dan maken we een soort trekkend circus worden. Dus we hadden optredens die we die op de vreemdste plakken. Dat we in Fransie, vlak bij Tjoekelaan. En dat we Droegen ham toch op het voetbalveld? Droegen ham op het voetbalveld, hielpen boven het water. Of nog hielpen weer staveren, weet ik het wat. We hebben een doorbleker. Hielpen? Dan weet je een hielpen, denk ik. Volgens mij hebben we daar ook staan. Zo goed ik weet. Toch staren. Dan begin ik echt. Ja, ik ben niet te twijfelen. Ja, ik begin echt te twijfelen. Net alles. Nee, staren. Ik krijg het in de huis. Sommige zaken, ik weet het net. Ken me, maar goed. Voor u woord pik ik daar in de hoek ergens. Ja, heel veel voor. Dat bij de boordjes. Ja, maar ik ben juist in Duitsland dat ik in Hilpen ben. Ja. Van u had ik hem. Ja, dat is dus ja. Maar klaar, dus ja, en dat weer de vrije Klaas mee om noemen van Johnny Cash. Nou ja, die man koos jongen, ik net. Dus dat vond ik gewoon heel lastig in. Wel een van de mooiste nummers. Had ze van mij uitzocht, maar een hele mooie oorzetting. Van de beem strielde lucht, toen kwam het gevjocht om de beem groeiden rank, kieten en drank. En de duivel die kwam, die woe mij verslaan, maar ik jerste hem die ijs, die 66 zei. En het bloed joeg kracht om het hoeken van de beem, het bloed wie de prijs om zonde vrij te gaan. En het volk dat doe kwam, terug vuur en de vloed, klanten de beem en wat verlost droog het bloed. Uit zijn haan is het roem, uit zijn zijde is het roem. Een Bijbelse tekst. En het nummer is ik bijvoorbeeld nog draait op de begrafenis van mijn mem. Nou, dat vond ik prachtig. Maar het Friese Cash vind ik nog steeds een van de meest mooie oorzettings in het Friesk. Mij de zingende brandweermannen, weet ik hoe er heet. Dat is een prachtig mooi. Nou ja, letterlijk van Rinus Graten, maar... Ja, de Westen Strepen, dat vind ik een van de... Ik had toen... We hadden Ljouwert ik nog spelen in het nog BTC of Romein, weet ik het wat weer, dat nieuwe ding. En daar had ik toen een skoftje met Rinus en zijn vrouw, vriendin, weet ik, importeer werd. Ik zei, Rinus, jou ben... En toen weer er al op leeftijd. Ik zei, je bent zo'n grootheid. Ik zei,
Wat, ik zei een hoedje. Waarom? Vertel me eens, waarom? Op een Monday waar ik aan de sterren. Op een Tuesday, toen zit ik in een cel. En op Wednesday, toen kwam ik van de rechter. En op Thursday zei je schuldig. En toen kwam de hammerdel. Ik had kleren met de wassen strepen. Ik had een ketting om mijn poot. Ik had kleren met de wassen strepen. Maar dat hier ik liever net op een Monday. Ja, en die man had me toen uitlijn. Maar ik zei, de tekst en hoe jou in al die onbevangenheid op het podium staan. En ik zei, wat een vakmanschap. Ja, maar hij zei, ik vind dit leuk. Ja. Dit is zo leuk. Hij zei, maar ze zien die jongens van de band die er zit een hele goede begeleidingsband achter. Met een aantal echt goede gitaristen, bassisten. Dat prachtig. Erik Henneman, die collega, had nog mij die en even mij. Ongelooflijk. Ja. Mooie bijeenkomst van prachtige mensen in je provincie die mij zien al hoe creatief ze binnen bij elkaar komen op in zijn project. Dat is toch fantastisch. Ja, Ska 3, die mij, hoe de link van Ska 3 naar Johnny Cash, hoe een oor nooit meid ziet. Een politieman kiet erop uit zijn kolletjessterdij. Hij schofte bij een schippenkeet, vervolgen door zien wij. Ineens klonk hegen vreselijk loed, hij skiert haast in een broek. Toen zijn brommers in de loft. Hij toch nog op de doek. De logo's jochten gloeiend op, hij koelt ze al een keer. De brommers brulden loer in koor, de politie tocht ik stier. Zijn kontje kniepte binnenwaar, doet hij de spoken zeer. Hamstra's, Frieske Cash, Kleer. Dan stoppen ze eigenlijk met muziek. Ja. Hele lange tijd. Ja. En dan komen we uit in 2020, 2022 volgens mij. Nee, dan komen we uit in 2018 en dan belt hij eens horen Pipo de Clown. Ik denk ik sla het mooi op. Ja, Maar, dat komt er net voor wij, vriend. Dus hier horen Willem de Vries Museum bij de Kloren. Ja. En die zei, dit en dit is het idee. Waterrock 2018. Ja, 30 hier naar de eerste. 30 hier naar de eerste. En Willem dat wist, als toebellen, dan zeggen we geen nee. Kan we geen nee zeggen. Want maar het idee wie ik vind leuk. Dat idee wie gewoon te leuk. Nou ja, die oud culturele haardstad van Europa. Ja. En Waterrock wint natuurlijk altijd Burgum. Ja. Ooit begon trouwens de eerste keer in Smaderheden. Ja, dat weet ik nou, ben ik naar West. En ik denk dat het 30 jaar later in de haardstad landen. Dat wie mijn gevoel er een beetje bij. Ja. En toen had ik inderdaad mensen bellen. Maar ja, de hamvraag weer natuurlijk. Krijgen wij, nou ja, in dit geval een aantal echte Waterrock acts daar nog te staan. Terwijl er weer in van. Ja. En gelukkig Ja. woon je hem. Natuurlijk hoor. Oh. Ja, zeker. En wat een feest. Mooi feest, hè? Ja. Hey, jullie kwijt! Hey, jullie kwijt! Hey, jullie kwijt! Ja, best, jullie kwijt! Oh, ik ga niet door de mond! Kom, we staan net op! We gaan hem dan gezeten! Zet de tweede en enkele buk! Hey, jullie kwijt! Hey, jullie kwijt! Ja, best, jullie kwijt! Klobbers klaar erbij. Clawboys klaar erbij. Living Blues. Ja. Ja, Incursion. Ja, Incursion mee. Benny van der Wal. Benny. Ja. Ja. Helden. Land of paper, you painted liars, you hate and fury, it's your adventure.
En wat moeten we verzinnen? Die hoeven niks te verzinnen. We willen t-shirten hebben. Ja, mooi man. Wanneer kunnen we die in het publiek gooien? Ja, Ja. die hoeken in geld. Net dat we gaan gaan, maar we gaan nooit veel geld spelen. We hebben zin verzinnen, maar we gaan nooit veel geld spelen. Geld weer nooit erover weer. Maar wat een dij. Wat druilt hij dan, even los van het feit dat ik dan bel je, want het is een prachtig verhaal, maar de gisteren toch stemmen in die hele groep weg. Wat druilt hij daarin dan? Toch oude herinnerings of Nee. een soort nieuwe statement was toch delzetten was? Nou, dat had ik wat chronologisch om 4 weer dienen we wordt. We zijn toen stappen. En 4 weer daarna hebben we wat dienen. Dat we het verhaal met 2013 met de hoenekop. In 2008 wie het hele verhaal rond Waterrok. Ja. 2012 13 weer met de geerwerking met de hoenekop. In het WTC, hè? In het WTC onder oren. Ja. De herder en de wetterhoen weer een exponent van. En dan 4 jaar later is het 2018. Dus om een 4 jaar dubbel wordt. En 2018, weet je, wie hoe net uitlezen waarom we iets doen. En ik ken het niet uitlezen. Maar als toen bel is mijn idee. Dan Sjoe kwam er gewoon. Klaas niks hij kwam er gewoon. En die zei, Sa, Willem is dit van plan. Nou ja, ik zei beide horen maar. Ja. Dan doen we dat. Ja. Prachtig. En dan denk ik net naar je van, is dit handig of is het verstandig? Of wat voor idee zit Ik heb erachter? Ja. Ja, Sjoerd, een paar weken in praat ik met Sjoerd en die zei, hij zei, die famkes van mij, die zeggen de video nog even van 2018. Hij zei, wist je was door op had toen kleer we. Ik zei, nou, dat weet ik net. Ik roep van alles en al wat altijd. Ja, tot over 5 jaar. Ja. Ja. Dus hij zei, wat gaan we 2023 doen? Ja, we zijn nooit 2022. hè? Ja. Nou, Ja, 6 maanden. ja, nou ja, de staat inmiddels wel op stapel. Ja, Maar daar was vast niks hoe is het. ja hoor, ja. Wat Oh. ik wil vertellen. Nou, Maar trok je het weet ik niet. Nou, dat is heel, zoals Sjoerd zit in Spanje. ja, in de buurt van Barcelona. Ja, daaronder, Valencia. Ja. En dat leidt net via van Benidorm al. En daar zit ze staren gewoon in doelgroep. Nee. Ja, Oh my god. ja, daar zit dus doelgroep. En daar waren dus bassist. Daar had André Hazes hoort ik een optreden in. hè? Dat, Oké, ja. oké. Ik ben net op dezelfde locatie. Nou, maar... ik denk dat we het gewoon op een camping door, weet ik het wat. Maar ja, daar zit dus doelgroep. Daar ben de meesten van uw leeftijd die gaan daar overwinter in. En die rennen daar maar een rollator. Dus dan zal daar wel wat, daar zit dus potentieel. Dus ja, dan dealen we geen t-shirt uit met Tena Ladies en dat soort spullen. Maar je logo erop, Willem. Dus ja. Stravelte steunkousen of zo. Ja, nou daarom. En komt Mozes net bij de berg, dan maar de berg naar Mozes. Oké, maar dit is dus een nog niet concreet, maar wel een idee dus. Om eventueel daar in Spanje, dat zou wel een enorme stunt wijzen. Ja, natuurlijk is dat een enorme steun. En de kans op slagen is 0. En Ja. Litser. Maar snap je dat we ben elke 4 jaar, we krijgen nog steeds elke maand of 2 maanden, komt er wel een verzoek binnen van, hey, A, hebben nog LP's, hebben nog CD's en C, de broer van mijn zuster van mijn zwager, die trouwt dan en dan. En het zou hartstikke mooi wijzen die hem de spillies doen. Of die wordt 50, of die wordt 60, of die wordt 20, of die is zelf getrouwd. En wat zou het mooi wijzen. Ja, ik zei, dat klopt het heel dol. Het zou geweldig wijzen wie de spillies doen. Ja. Maar wie doet het niet? Nee. Dat doet lekker niet. Nou, we bepalen zelf wanneer we spelen. We leven nog steeds. Aan de andere kant ben ik hartstikke daar. Ja. Moeilijker is het niet. Maar dit soort ideetjes, dus soms afwerken we in 2023 bij wat doen. Maar de kans is groter dat we 2023 niks doen. Het klinkt als een quantumcomputer. Ja, is steek. Ja. Ja, is steek. Ja. Wol en net bij hetzelfde. Ja, daarom. Maakt het niks uit. Oh, mooi man. Mooi. En nou mag je Jim even jongen. En nou mag je hem alle jaren jongen. Vooraan, achterom, in de BM, in de patattenten, in de friets en snacks en de drinks. Dit nummer, ik wil je hem alle jaren. En als we net kennen, je nam mijn hoes. Hoe meer ik nooit weer kom.
achterin.